Op Internationale Vrouwendag valt bij duizenden inwoners van Noordoost-Friesland een speciale editie van de Westerener op een matte. In deze kranten gaat het dit keer alleen nog maar oer, je rierde het al, vrouwen. Redacteur Klasina van der Werf kwam zelfs met dat idee. Ik dacht, het is wel belangrijk om erbij stil te staan. He, dat we hier in een land leven werd famkes gewoon eens kwalen kunnen, werd vrouwen net onderdrukt worden. En ja, tegelijk is het echt in Nederland nog net helemaal goed stelt met de gelijkwaardigheid. Maar als alleen nog bijvoorbeeld juist dat de salarissen van man volle hegers lezen voor hetzelfde werk. Dus er is hier echt nog wel werk aan de winkel. Dus het is denk ik sowieso goed om aandacht te besteden aan zo'n dag. Een van de vrouwen die het interviewd is voor deze speciale editie is Tjits van der Wal. Bekend van haar dijstige Tjitsvlog op Omroep Friesland. Zij vertelt in de kranten hoe haar gezinsleven combineert met de vlogcamera die het haast hele dagen draait. Ja, het is inderdaad wel druk, maar ik vind het echt heel leuk om te doen. En ik hield laatst voor het eerste keer een weekje vakantie, maar toen ik echt na die vakantie het idee van, ik mag je hem zo volle vertellen, want ik had je hem een week lang net verteld wat ik dingen had. Dus in die zin is het echt een onderdeel van. En ja, ik vind het nog altijd heel leuk om te vertellen wat ik doe en de manier waarop ik het doe. Ik ga wel echt de onderliggende gedachte om te laten van hoe mooi Friesland is en de Friese taal. Doet de vraag kwam om mij te werken voor de speciale vrouweneditie van de Westerener, hoefde Van der Wal daar net lang hoe te denken. Het wichtigste is om zien te laten van wat kennen wij als vrouwen al hier. En ik hoor voor al je ontrouwen van jongens, je kent dat wel, doe het gewoon. En het is soms wel even ziekje, want ik ben zelf ook mem, dus het is altijd wel een beetje een balans vinden. Ben ik dat echt wel eens even kwijt, maar beziek je het wel en maatje stappen en leer bij en maatje fouten en doe het vooral, want het is zo leuk en er leest er zo vol van. En help oren vrouwen er ook in te steunen. Jou ze de moed om dat ik te doen. Ik vind het gewoon heel mooi wat vrouwen kennen en mij ook wel kennen. Dat kan zeker nog wel wat meer. In totaal worden er 14 portretten optekenen in het blad, wat één keer in de maanden uitkomt. Wat Schrooster van der Werf betreft, kan dat wel eens vaker. Ja, wat het idee dat er wat belangstelling voor is. En ik denk ook wel dat we makkelijk weer eens een krant vol met vrouwen kunnen vullen. Want die ben ik genoeg in deze buurt. Ja, want dat valt dus echt op onze krant. Dat het echt hele mooie verhalen binnen hoor. En er binnen echt heel veel leuke vrouwen in deze regio die echt ondernemend binnen. En al je wel een verhaal had te vertellen. Dus daar kunnen we wel verder mee.